We zijn hier in Noord-Friesland Boetendieks, om precies te wijzen op het gemeenteveld Boppenverwerd. Een machtig gebied. Vooral van vogels in deze tijd van het jaar. De trek is in volle gang. De eerste rijen ben al terug. De wintergasten binnen er al in de vorm van pauwgossen. Het is krekt heeg wetterwest. En je zit op stuit duizenden steltrenners aan de kust. We jaren de wind, we jaren het wetter. Het is een machtige woord. Als jongen kwam ik hier al achter de vogels aan. Geniertje, in het breedseizoen, met name in de gest, in de trektijd, om alle soorten waar te nemen, ontallen te zien. Geweldig mooi. In sommige jaren word ik lid van de Watvogelwerkgroep van de Friese Vereniging van Veldbiologie, ter verduidelijking even. Gingen we hier te tellen, vogeltellen, gegevens opnemen, hoe Jern, Arend Timmerman wie daar, de initiator van, weet ik nog in die tijd. En die gegevens die konden we later heel goed gebruiken toen er inpolderingsplan kwam van het Boetendiekse gebied. Om de sociaal-economische structuur van Noordwest-Friesland op te krikken, moest het Boetendiekse gebied inpolderen worden. Van de landbouw, uiteraard meer ikkerbouw, misschien ook wel gruidenbedrijven, maar vooral ikkerbouw. Daar wie je verlet van. Wij waren daar valikant op Tjen. Maar we dachten, dan gaat al die rijkdom, dat vogelparadies, dat gaat naar de kloot. We moeten zien dat we dat voorkomen kunnen. Maar als ik de gloze jaren en sjoch, dan komt er iets bij mij op. Ik moet naar de zee, ik moet naar de zeediek, ik moet de kwelder op, ik moet zien wat er gebeurt. Dat is een bepaald gevoel van onrust. En als ik hier dan ben en west ben en dan vaak altijd heel voldaan ben ik hoestag hier, ja, dan voel ik mij rijk. Er zijn geen paden, tenminste geen gebaande wegen, zeg maar. Je had wel wat routes, wat routes uitzet. Mensen mogen ook graag een route rennen. Rest van pijltje naar pijltje. Als je bij het ene pijltje staan, maar het oren alle alweer schenken, maar het oren dan vielen ze hun wat ongemakkelijk. Wildernis, dat spreekt heel dal net oor. Het moet wat in goede baan leidt wezen, zeg maar. Ja, en wat het meer is, ik ga wel eens tussen mensen instingen op Stijn en Midden, altijd wat drokker hier, maar mooi waar, dan moet de discussies wel eens jaren, wat mensen nog sissen onder elkaar. En dan jaren mensen, nou, ik dacht dat je de zee hierachter. En die zussen dan net, die is haast net de sjen in de verte. Dan is de simmerpolders en kwelders en sliekvelden. En dat valt er dan zuur wat oud. Ja, de loften ben wel mooi, boven het water, dat zullen de meesten echt wel. Maar de zee is hier net. Nou, jammer. Nou, we gaan je toch even west en men gaat weer bij de zee Dikdel en Hoesta. Ja, wat ga je dan een protomist?